Als het bijvoorbeeld is de BM just, dit is echt een typisch een gevaltje van normaal is die BM wat onder letter komt, maar zo let als nou, dat hebben we nog nooit meemaken. En zo binnen er op het stuit een soort verrorings in de natuur. Het koude wie te varieer en de droogte van dit moment zorgt het voor een oorontsjoch van de wraad als orenjeren. Nou, dit is bijvoorbeeld een Elze-BM, staat dus een protte. En de bladeren van een Elze-BM is echt gewoon lang net wat het eigenlijk al wezen moet. Rond deze tijd moet ze eigenlijk volgroeid wezen. En dat betekent dat een blad ongeveer 2 keer zo groot is als wat deze bladeren nou binnen. En dus dat kun je eigenlijk wel zien, zo moest het eigenlijk wezen. En ja, door de kjeld en door de droogte bloot het eigenlijk al hier achter. En die verroring liep het extremer te worden, sjocht echt de BM-teler uit de Westereen. Hij had wel enige nood over de onkomende simmer. Nou, in zekere zin, als het om die hinners just hoe weinig groei er in heel veel dingen zitten. Laten we nou over landbouwproducten, mais is sowieso laat zitten. Maar er zit nog net geen temperatuur in de groen. Het had slecht groeien in. Ja, ik hou mijn hart vast. Ik denk dat het moet wel een heel goed naseizoen komen, wil het eigenlijk weer inhalen worden. Maar ik denk net dat het wordt gewoon een slecht groeiseizoen. En nou arriveert het mooie waar de onkomende dagen. Maar of dat de groei zonder Rijnwetter stimuleert, valt weer te betwijfelen. Kjeld hebben we gewoon weer terug bij en hommels net vleien woon die door dat neemt maar de lege temperaturen en er is dus weinig bestowing west. De blomkes die dan wel bestowd binnen soms ook dan weer verschimmeld terug het wier te waar. En dan nou eigenlijk de droogte eroverheen. Dus eigenlijk al met al is het net heel positief zeg maar voor de natuur.